Het is jongens Jelve Olven, de winnaar wordt bekendmaken. Wurg van alle nieuwe ondervindings wacht je Jannike en Elisabeth A. uit presentator Sipke Jan Pausema. Ik harreskwallen nu voor een Roppersil. Zullen we langzaam even een roffel maatje mij en ander. Maar langzaam, hè? Rustig. Kist er overheen komen, Pieter. De grote dag in theater De Lewij in Drachten begint de medical. Na een maandenlang muziek en doenspaskesoefeningen startte de 11-jarige solo-jongeressen haar in het echte avontuur. Hey! Middags is er eerst een generale repetitie. Ik wou een hoes met overklemmen, zware van en het gemak. Krijgt als echte artiesten krijgen ze al je instructies van beroepsmeesken. Je maakt er nogal even goed om, denk ik. Goed. Ja. Ben er moeder worden? Ik zit bij een kinderkoor van mijn mam. Mijn mam is dirigent erbij. En ja, dat is eigenlijk wel heel leuk. En hoe komt het dat je een solo-jongen maakt? Dat weet ik net. Ik vind mezelf best wel goed jongen, maar er binnenkomt meer famkes uit mijn klas, hè. En er is ik wel een goede jongen. Die kan goed kan jongen. Maar toch bestoot worden. Maar nog 3 ben, maar ja. Ik ken wel erg jongen, dus daarom moest ik heel erg jongen. Toen kreeg ik dat stukje. Kun je zo jaren laten hoe heeg het jongen kist? Is er dat? Is het muziekje? Nou. Kun je die twee regels even jongen, die is in het liedje. Dan kennen wij hier hoe heeg het is. Oké. Mijn kamer om te sliepen in een hemelhoog bed. Alleen nog eigenlijk moet het nog wat heger, maar omdat ik dacht dat het wat leger. Dove kimers om te wippen, dove kimers parfum. En ik noem je al mijn vrienden om te dat mijn vrienden ben. Ja, Elisabeth heeft wel een prachtige stem en dat is eigenlijk ja de rust zelf. Maar ze heeft wel een prachtige stem en Janiek is eigenlijk wat de chimpel. Die is heel enthousiast en die is wat meer flap uit en ja, die ziet er wel meteen. En dat is eigenlijk wel een beetje een contrast, maar tenminste, Iep en ik vonden dat wel heel mooi bij elkaar passen. Waarom houden Jannike en Elisabeth een solo-rol? Ja, omdat die beide ik wil een heel verschillend lood hebben. De ene is heel vrij en iepen. En de andere is wel wat sluitener, maar die heeft een hele mooie, warme klank. En dan denk ik dat best wat zinloelijke zetten kerst. Meester, je had nog wat onweers in zo'n Jerveen. Wat zullen we nog wel eens zeggen? Hij coacht. Hij vertelt wat zijn doelpunt moet zijn. Jon, zit je op een aparte riegen in de zeel? En had je een goed lied? Ja. Ja, wat is het voor een soort lied? Nou, een lied niet door een droom van iemand. Ik droomde hoe het ook de verkeerders waar al je dingen gebeuren. Ja, dank. Het is toch spannend en eng. En dat die band dat doggen, dat is heel goed. Jongen is heel belangrijk. Als dwars te jongen, man, dan dwarst echt iets bij die stem en iets aan een zeel te channelen. Dat is nogal wat. En als dat kist, nou, dan ben je gewoon heel eind. Krijgt voordat ze echt opmatten, wordt de been uit de zeel roppen en matten ze haar backstage kleermaatje. Zet hem op. Oké, tolverkermis, hè? Nou, dat is een festkoer, dat heet tolverkermis. En dat wordt nou bracht door het Grove Steenshof uit Koudem. Mijn kamer om te sliepen in een hemelhoog
Jury. Nou, wat een fleurige rommel. En dat bedoel ik positief. Ja. En even speciaal mijn complimenten voor de eerste solist. Die vond ik wel zo enthousiast. Dat bist ook. Ja, hartstikke best. Heel leuk. Hartstikke mooi. Hey, dankjewel. Dat ik steeds in dit koudem. Goed in. De volgende squalle die weet wel wat ze mij in ieder geval inkimmer. Ja, dat is superleuk. Gewoon heel leuk om voor uw hele grote zaal te staan. En al die mensen. Ja. Doe ik? Is het? Ja, eerst was het wel heel erg spannend, maar op het laatst toen was het gewoon wel heel erg leuk. Hoe is het nou dat je zo'n soort mensen naar je, want je bent een solo-zangeres. Hoe is dat? Ja, dat is toch wel heel bijzonder, want dat maakt het net elke dag mooi natuurlijk. We zijn elke dag even op het podium presenteert en zo. Ja. Dat is toch wel heel leuk. Ben ik mooi aan het knikkerje, nou maak ik nooit de stad. En vanzelfs als de televisie spannend is, dan maak ik weer op bed. Utriels de tweede. Zullen we langzaam even een roffel maaien, mij en ander. Maar langzaam, hè? Rustig, rustig. De Twine van Driels. De Twine Driels is de winnaar van het derde Songfestival! 2008, en wat is er beleerd om? Ja, ik vond het eigenlijk wel terecht, ja, dat zei je wel. Ze waren heel erg strak en ze zongen, maar het week weer een skalkoor, dus daar konden wij eigenlijk net zien op. Ja, en dan moest ik wat gunnen. Ja. Want wij hier vorig jaar gewonnen. Dus en mate wie ik wel heel erg goed, vond ik. Ja.